Voordat we natuurlijk een lintje gaan doorknippen. Hij zegt, nou, dat is best wel een leuk verhaal. Heb je 2 uurtjes? Ik zeg, nou eigenlijk niet. Van Mojo mag ik niet langer dan 10 minuten houden. Want dan zullen alle mensen weg, denk ik. Maar het is best wel leuk om te zien hoe zoiets ontstaat. Ze zijn in 1988 is deze familie vanuit Teheran hierheen gekomen. En is eigenlijk begonnen met een klein broodjeszaak. Het Sokkeltje, als ik het goed heb. Toch? Het Sokkeltje? Ja. En vanuit het Sokkeltje, een paar jaar later, dachten ze van, weet je wat, we gaan nog een tent openen. St. Paul's. En ja, dat is een beetje een ondernemende familie. Dus je raadt het al, een paar jaar later, we willen nog een tent openen. Fromage Creole, zeg je het goed? Fromage Creole. En dames en heren, doe even mee, een paar jaar later, dachten ze van, weet je wat, we gaan Ovidius overnemen. Nou, Ovidius zit hier beneden, ik denk dat iedere Amsterdammer hier, en elke boerenlul, zoals ik, uit een dorp dat Ovidius kent. Dat hebben ze ook een groot succes weten te maken. En toen zei Mojo, weet je wat, ik wil iets aparts, ik wil iets geks en ik wil iets nieuws. Dus ik sta met hem te praten in die auto en zei, ik zeg, wat wil je dan, Mojo? Hij zegt, ik ga mensen niet laten betalen voor hun eten, maar voor tijd. Ik zeg, voor tijd, Mojo? Hij zegt, niet, bij mij komen ze binnen, ze krijgen verse gerechten, verse pasta's, verse van alles en je betaalt voor tijd. Want als je maar een half uurtje op in een mooie ambiance, dan betaal je maar, ik geloof, 14,99. Krijg je alles vers en kun je eten wat je wil. Prima voor zo'n dikke Engelse mensen zoals ik. Snel eten en veel in een mooie ambiance. Dus ik zeg, nou, hartstikke knap. En wie durft in deze tijd nog, tijdens de crisis, zo'n zaak te openen? Wie durft dat nu? Nou, Mojo durft dat. Geen 2 maanden geleden stond hier, dit stukje hier, was een Italiaanse bistro. En hier stond een kledingzaak, geen 2 maanden geleden. Mijn maat was hier geweest. Wanneer was jij hier geweest? Eind september. Hij zegt, Dien, wat heeft die Mojo nou weer gedaan? Het ziet er niet uit. En dus ik was een beetje bang voor Mojo, dus ik kom hier van de week. En ik denk, wauw, hij heeft het wel geflikt. Weet je? Hij heeft het wel gedurfd in deze tijd. En ik heb daar respect voor, ik heb respect voor dat. Dankjewel, Dien. Ik denk dat ik hier een uur rond heb gelopen. Ik heb alles gezien, ik ken elke magnetron. Ik ken zo'n koelkast. Ik ken inmiddels alles hier. Het is heel mooi geworden en de naam vind ik ook heel toepasselijk, Views. Want als je achter je kijkt, allemaal kijk naar achteren. Ik wil alle achterhoofden zien. Is dat een view of niet? Nou, mensen kijken naar mij, want dat is niks. Als je zo meteen binnenkomt en je kijkt naar buiten, dan kun je bijna heel Amsterdam zien. Het is echt prachtig mooi geworden en ik ben heel trots op mijn vriend Mojo. Ik vind sowieso een applaus waard op dit moment. Ik was hier vorige week en zei, Dien, 1 ding, als je dat niet zegt, krijg je klappen van. Hij zegt, er is 1 persoon, zonder deze ene persoon heb ik het niet kunnen bewerkstelligen. Hij zegt, deze man is mijn steun en deze man is mijn toeverlaat en dat is mijn vader. Dus bij deze zou ik graag een grotere applaus voor zijn vader. En, verschrikkelijk trots op zijn vader. Nou, weet je wat we gaan doen? Jullie denken waarschijnlijk die loopt heel veel. We gaan zo meteen een liedje doorknippen. Dat gaat zijn vader ook doen. Dit is zijn vader. Lijkt dat een beetje op zijn vader? U moet zo'n liedje doorknippen. Oh, graag gedaan. Ik ga nog een paar mensen bedanken. Voordat jullie allemaal naar binnen stormen. We beginnen te eten en te drinken. Ik zie het aan jullie ogen. Vooral u. Heb je honger? Ik ga een paar mensen bedanken namens de familie, namens Mojo. Dat is, ik heb een leesbril niet bij. DIXL, zeg ik het goed, Mojo? Je zegt helemaal goed. Dat zeg ik helemaal goed, dankjewel. Bavaria. De mensen van Brevast. Ralf de Boer. Kortekaars Interieur. En alle mensen van de bouw. De elektriciëns, de timmermans, sorry, de elektriciëns, van alle mensen die dit allemaal mede mogelijk hebben gemaakt. En het personeel natuurlijk die hier vanavond ook staat. Jullie allemaal die vanavond hier zijn, vrienden, familie. Gewoon iedereen hartstikke bedankt en van harte welkom. En papa mag een liedje doorknippen. En dan gaan we officieel openen. En dan gaan we feest vieren met z'n allen. Althans, ik wel, ik hoop jullie ook. Papa, wat bent u? Ja. Hij zegt, u hoeft niet te werken vanavond. Hè?
Hij is er gewoon gepeerd, joh. Mojo wilde echt dat u dat ging doen. Of jullie doen dat samen? Samen toch? Maar je vader. Zo, u moet doorknippen. Deze liet de Mojo doen, omdat hij zelf moet gedaan. Ik gewoon een beetje vrijlopen. Ik heb er niets gedaan. Dat vind ik ook. Ja. Mojo, nou ja, je hoort het van je vader, hè? Je blijft de kind van je vader. Je mag gewoon zo'n mooie grote zaken. Hebben we een schaartje? Of gaan we met de tanden doen, jongens? Heb je een schaartje of een vuurtje? Ik hoop dat jullie ook een beetje dansen aan hebben vanavond. Zie je nou streetdansen? Oké, straks het zo meteen een streetdansen. Ik hoop dat jullie daar een beetje meedoen. Ah, hier komt het moment. Gaat samen doen. Als hij doorgeeft is applaus. Dames en heren, hartelijk dank. Hij kon het niet vasthouden, dus ik denk, nou, sorry. Hoe is het? Een zeer korte termijn hebben we iets moois kunnen realiseren. Ik vind het iets unieks. Ik hoop dat jullie dat ook vinden en daar laten we een leuke feest van maken. Vooral. Smaak heeft allemaal.